Welkom vanavond in ons online Alzheimer Café, dat wij voor de derde keer uitzenden vanuit de Kemphaan en bij u op deze manier binnen kunnen komen met een mooi thema. We zijn op de eerste plaats blij dat dit weer verzorgd wordt door Peel & Maas TV Venray. En u kunt het dus nu live kijken, maar u kunt het ook anders morgen nog op verschillende manieren terugkijken. Kijkt u daarvoor even op Peel & Maas TV. Nou, vanavond zitten we op in een andere setting dan de andere cafés. We zitten hier namelijk vanavond aan de stamtafel. En die stamtafel, dat is toch eigenlijk wel een heel leuk verhaaltje. We zijn namelijk in 2005 begonnen met Alzheimer cafés. En naar gelang dat café groeide en door de jaren heen, en we bestaan nu in november 15 jaar, hebben we ook vaste stamgasten. En die verzamelen zich altijd al heel vroeg op de avond. Hè, Catharine, dan zitten die hier al heel vroeg met z'n allen te keuvelen. En wat ook heel belangrijk is, nadat de avond is afgelopen en het thema is behandeld, dan gaan ze hier nog even, net zoals in een echt café, een borrel drinken en napraten. Dus vanavond zitten we hier aan de stamtafel. Maar het leuke is, het komt straks ook nog iets van terug, hè? Van die vaste stamgasten van ons. Dus ja, wat dat betreft, laat het verrassen, zou ik zeggen. Ja. Nou, en we laten ons verrassen. We hebben als gastspreker vanavond aan tafel Nicole Wijnhoven. Welkom Nicole, fijn dat je er bent. Welkom. En we hebben een thema wat best wel lastig is. Maar daar gaan we dadelijk over praten. Eerst willen we eens even weten, wie is Nicole Wijnhoven? Nou, ik ben Nicole dus. Ik ben geboren en getogen in Venray. En ik heb een eigen praktijk voor counseling en psychotherapie voor volwassenen. Hier in Venray ook. Ik ben 45 jaar, ik heb 3 kindjes en ik probeer mijn leven zo vreugdevol mogelijk in te richten, zeg maar. Ja, nou zeg je al meteen een woord integratieve counseling. Ja. En dan denk ik, jeetje, wat is dat dan voor iets? Integratieve counseling, dat wil zeggen dat op het moment dat iemand bij mij komt, ik niet alleen maar kijk naar 1 punt van zijn hulpvraag, zeg maar naar meerdere punten. Dus iemand kan bijvoorbeeld zeggen, ik denk heel negatief over mezelf en daar wil ik wat aan doen. Maar daar komt nog veel meer bij kijken. Want als iemand heel slecht over zichzelf denkt, dan zie je ook vaak dat iemand bijvoorbeeld heel erg last van de schouders heeft. Of heel hoog ademt bijvoorbeeld. En als iemand slecht over zichzelf denkt, dan zie je dat ook vaak terug in zijn contacten met de omgeving. Hè, dat hij niet reageert zoals hij eigenlijk zou willen reageren. Of dat hij dingen niet durft die hij eigenlijk zou willen durven. Dus in elke begeleiding komen niet alleen denken en voelen terug, maar ook je lichaam, wat gebeurt er in je lichaam, een stukje zingeving, daar gaan we daar nog uitgebreid over praten, en ook hoe doe je dat in je omgeving. En al die aspecten samen, die worden geïntegreerd in de begeleiding en dat heet integratieve counseling of therapie. Oké, duidelijk. Hè? Ja. Jij bent coach, je hebt je eigen bedrijf, zeg je. Maar hoe ziet zo'n coaching er dan uit? Ga je dan volgens een bepaalde methodiek te werk? Of zeg je van, ja, ik weet het niet. Hoe ziet dat eruit? Nee, dat kan wat jij zegt. Hè. zijn mensen die volgens een vaste methodiek werken. Ik heb daar niet voor gekozen. Ik heb een heel breed pakket, zeg maar, aan therapievormen tot mijn beschikking. En heel veel methodieken. En daardoor kan ik eigenlijk de begeleiding heel goed afstemmen op de cliënt en zijn hulpvraag. Dus we kijken eerst, wat is je moeilijkheid? Wat wil je graag leren? En vervolgens kijk ik ook, wat past nou bij jou in de begeleiding? Want wat bij de ene past, past niet per se ook bij de ander. En dat maakt het eigenlijk heel persoonlijk en op maat. Ja. Ja, mooi. Ik vind de naam bijvoorbeeld van jouw praktijk, Zin en Zelf. Ja. Hadden we dat al gevraagd aan jou, waarom je die naam gekozen had? Nee, hè? Nee. Dat vind ik nog wel even leuk om te weten. Het is een bijzondere naam, hoor ik wel eens terug. Maar ik heb hem wel heel wel overwogen gekozen. Hij bestaat uit 2 woorden, hè, zin en zelf. Zin heeft te maken met zingeving. Hoe geef jij je leven vorm? Hoe geef je waarde aan je leven? En zelf gaat dan, wat mij betreft, over wie ben jij? En dan niet zozeer in wat je voor je werk doet bijvoorbeeld, maar echt van binnen. Dus in jouw kern. Wat zijn jouw waarden en jouw normen? Wat zit er in je onbewuste op dat gebied? En die 2 pijlers, zeg maar, zin
je zin en jezelf, dat zijn eigenlijk de belangrijkste punten waarop een begeleiding rust. Voor mij zegt dat eigenlijk alles. Het is de weg die jij loopt in jouw leven. Ja. Heel mooi. Nou, leuk, want nu weten we een beetje wie Nicole Wijnhoven is. Hè? Ja. Prima, dankjewel. Ja. Maar goed, je hebt het woord zingeving al een paar keer laten vallen. Hè? Wat houdt eigenlijk zingeving in? Kun je dat omschrijven? Ja, zingeving is... dat is best een moeilijke vraag die je stelt. Want er is eigenlijk niet één makkelijke definitie te geven voor zingeving. En dat komt omdat dat heel persoonlijk is. Maar zingeving heeft te maken met welke zin geef jij aan het leven en aan jouw leven. Dus het is eigenlijk voor iedereen het antwoord op de vraag: wat is volgens mij het doel van mijn leven hier op aarde en van mijzelf? Nou, dat is wel breed, zeg maar dat is wat zingeving inhoudt. Nou hoor je heel veel, we zitten in het katholieke zuiden, laat ik het zo zeggen. Geloof in zijn algemeenheid ook genomen. Heeft dat dan ook een zingeving? Ja, zeker. Je kunt zingeving hebben vanuit jezelf, zeg maar. Ik kan vanuit mijn eigen overtuigingen en vanuit mijn eigen waarden en normen bedenken wat ik waardevol vind aan het leven. Maar het kan ook heel goed van buitenaf, zeg maar, komen. En dat zie je terug bijvoorbeeld in bepaalde culturen, maar zeker ook in geloof. Want geloof geeft eigenlijk antwoord op levensvragen. Waarom zijn wij hier? En hoe zou je je leven in moeten richten? Wat is belangrijk in het leven? Dat is wat geloof doet. En het mooie daarvan is dat het voor heel veel mensen heel veel steun kan geven en houvast in moeilijke tijden. Maar ook heel veel inspiratie over, wat wil ik nou eigenlijk doen in het leven? Hoe wil ik het inrichten? Ja, want dat is een groter geheel van zingeving. Ja. Maar je noemt het al een beetje, het alledaagse. Ja. Alledaagse zingeving. Ja, ik vind wandelen bijvoorbeeld een stukje zingeving voor mezelf. Maar hoe zou jij dat omschrijven? Ja, alledaagse zingeving is dan met name hoe je dan dat hele grote geheel van waarom ben ik dan hier op de wereld, hoe je dat dan in je dag vorm geeft. Dus hoe richt ik mijn dag zo in dat die voor mij de moeite waard is en dat ik vind dat de dag betekenis had. En dat is voor iedereen eigenlijk anders. Wat je wel ziet is dat veel mensen wel behoefte hebben ook aan contacten met andere mensen of aan waarde hechten aan gebeurtenissen of dingen zoals wandelen, wat jij zegt. Dat zie je eigenlijk bij iedereen wel terug. Maar de manier waarop iemand dat doet, zingeving krijgen, zeg maar, dat is wel voor iedereen anders. Dus dan dient zich natuurlijk ook de vraag aan van, en je geeft daar ook alweer een beetje antwoord op, hoe belangrijk is het dus zingeving te geven aan je leven? Ja, dat is een mooie vraag. En dat is eigenlijk, dat antwoord is wel een beetje dubbel. Voor de meeste mensen is zingeving echt wel de motor van hun leven en van hun daginvulling. Het gaat er dan een beetje om, wat wil ik nalaten, zeg maar, op de wereld? Hoe wil ik graag dat mensen aan mij denken, bijvoorbeeld? Dat is echt wel een drijfveer om bepaalde dingen wel of niet te doen. Maar er zijn ook wel mensen die per definitie geloven dat het leven, dat daar geen zin in zit. Dat er geen doel is wat we met z'n allen na moeten streven. En die hebben ook geen doel te dienen, zeg maar. Dat is hoe je daarin staat. En het een is niet goed, het ander is niet fout. Het kan wel heel boeiend zijn om daar met elkaar over te praten. Maar dat vergt ook wel wat durf soms van mensen. Dat lijkt me ook wel, want wat je ook al zegt, het is geen alledaags gegeven, hè? Nee. Het te hebben over zingeving. Dan heeft het denk ik ook wel te maken met rouw, verlies. Klopt dat? Klopt. Is niet zozeer rechtstreeks gekoppeld, maar in periodes van rouw en verlies komt zeker zingeving aan bod. En dat komt omdat je, als je een periode doormaakt van rouw of van verlies, dan komt er op een bepaald punt een moment waarop je opnieuw invulling moet geven aan je dagen zonder datgene of diegene die je mist. En dat is moeilijk. Dat is, je mist wat en daar moet je, zeg maar, een nieuwe invulling voor geven. En dat heeft alles te maken met zingeving. Ja.
Nu zitten we in het Alzheimer Café. En we zijn nu nog een beetje algemeen aan het praten. Maar goed, wanneer mensen dementie treft, ja, dan wordt de zingeving ook al voor die persoon anders. Maar ik denk ook voor de partner en ja, de rest van de omgeving. Kun je daar wat over vertellen? Ja, dat is zeker heel moeilijk. Ik gaf net al aan, bij zingeving zijn contacten met andere mensen belangrijk, relaties. En dan gaat het met name om het wederzijdse aspect, zeg maar, in relaties. Dus de wederkerigheid. En op het moment dat iemand Alzheimer heeft, dementie, dan raakt diegene steeds meer kwijt van wat hij kan en wat nog lukt. Dus ook in die relatie verschuift wat. Waardoor het op een gegeven moment verschuift naar een relatie tussen zorgvrager en zorgverlener. En dat kan best wel voelen alsof dat niet meer zo wederzijds is. Dus daar ontstaat veel gevoel van verlies van zingeving. En dan is dat voor allebei een beetje anders. Degene die dementie treft, die raakt een heel stuk van zijn autonomie en zelfstandigheid kwijt. Dus die wereld wordt steeds wat kleiner. En die moet in een steeds kleinere wereld opnieuw invulling geven aan de dag. En bedenken, wat maakt mijn dag nog de moeite waard? Dat is heel ingewikkeld. Degene die ernaast staat, die heeft heel veel te maken met rouw en verlies. En die ziet het gebeuren. Die is zelf op zich nog wel in staat om van alles te doen. Maar die ziet het verdriet van de ander, zeg maar. Het wegvallen van een gedeelte van de zelfstandigheid van de ander. En die moet dat in dat rouw- en verliesstuk ook opnieuw een plek geven en bedenken, hoe gaan we dat samen nou invullen. En ook van die persoon zelf, die dan mantelzorger is, zeg maar. Want daar ontstaat natuurlijk ook dat stuk verlies. Ja, zeker. Ja. Misschien even goed om even naar een filmpje te kijken en te luisteren naar Sjaak. Sjaak is een vaste stamgast hier in ons café, die hier al jaren komt en zorgt als mantelzorger voor zijn vrouw. En hij wil heel graag met ons delen wat hij ervan vindt. Dus zijn zingeving, wat dat is. Gaan we even kijken. Ja, 12,5 jaar geleden werd ik plotseling en totaal onvoorbereid mantelzorger van mijn vrouw. Al die tijd, tot nu toe, bezoek ik maandelijks het Alzheimer Café in Venray. Daar ontmoet ik heel veel mensen, lotgenoten, die eigenlijk hetzelfde probleem hebben als ik. Mijn eerste constatering was dat ik dus niet alleen ben. Er zijn meerdere mensen. En daar voelde ik mij toe aangetrokken om met hen samen daarover te praten. Je gevoelens bloot te geven, want het is een heftige tijd. En zo aanvankelijk met hen mijn lot te delen. Het is een langdurig proces. Een proces wat zomaar niet ophoudt. Gelukkig heb ik mij ook aangeleerd om het hele gebeuren te accepteren, wat mij is overkomen. Uitgaande van, denk niet te ver vooruit, vertrouw op jezelf, denk positief, het is zoals het is. Ja, de zingeving van mijn leven is anderen gelukkig maken en wanneer ik een ander daarbij geholpen heb, geeft het mij ook veel voldoening. Het is een wisselwerking tussen de een en de ander. En dan ben ik dankbaar naar het team, de gastvrouwen en de gastheren, maar ook de gastsprekers die ieder op hun beurt aan dit proces hebben meegewerkt. Op mijn eentje had ik, naar mijn gevoel, niet gered. Maar met jullie mensen allemaal bedankt. Ja, prachtig filmpje. Sjaak verwoordt heel helder dat proces, hoe je moet komen tot nieuwe zingeving. Hoe gaat dat nou? En hij zegt zo mooi, ik kijk niet meer vooruit, ik vertrouw op mezelf, ik leef met de dag. En ja, dat is waar het dan op neerkomt. En hij beschrijft het heel mooi. Het zal ongetwijfeld een heel proces zijn geweest, maar ja, heel helder, prachtig. En met name ook, ik heb het leren accepteren. Ja. Want ik denk dat dat het allerbelangrijkste is. Hè? Zolang je daarmee worstelt. Ja.
Het is zoals het is, hè? Het is zoals het is. En daar je aan overgeven en als het ware leven bij de dag. Want dat is dan de kunst, hè? Ja. Maar goed, straks zien we nog wat. Dus, nou, in ieder geval heel mooi. Nicole, als iemand de zin in het leven is verloren, hè, wanneer moet je je dan zorgen gaan maken als naaste, familie, kinderen? Ja, dat is moeilijk om te zien als dat zo is. Nu kennen we eigenlijk allemaal wel in ons leven periodes waarin het tegen zit en waarin je het moeilijk hebt en dat je even geen zin meer hebt in je dagen en je dagelijkse bezigheden. En gelukkig zijn mensen in de meeste gevallen echt wel in staat om daar weer overheen te komen, al dan niet met behulp van dierbaren. Dus in de meeste gevallen komt dat goed. Maar heel soms kan iemand toch het gevoel krijgen van zinloosheid. En ik krijg zelf al de kriebels bij het woord. Zinloosheid klinkt heel naar. Hè? Als mensen gaan praten over zinloosheid, dan is het wel reden om zorgen te maken. En dat hoeft niet per se met die bewoordingen te zijn, maar dat kan ook zijn in termen als voor mij hoeft het niet meer, of wat doet het er allemaal toe, het maakt toch niks uit. Dat soort uitspraken, dan mag je je wel zorgen maken. Dan is het wel fijn om diegene wat extra aandacht te geven. Heb je daar een voorbeeld van? Ik zit vanuit mijn werk te denken van wanneer fysiek iemand niet meer uit de voeten kan en het altijd gedaan heeft. Ik zie het zo voor ogen. Hè? Ja, die voelt zich helemaal niet meer... Ja, dat de zin voor hem weg is, zeg maar. Kun jij daar nog voorbeelden van geven? Zo? Ja, wat je vaak ziet is dat mensen dan op de een of andere manier stilvallen. Wat ze altijd deden of waar ze altijd vreugde uit haalden, dat lukt niet meer. Of om wat voor reden dan ook. En dan vallen ze stil. En dat stilvallen, dat kan zich eigenlijk op heel veel manieren manifesteren. Maar wat je in ieder geval ziet is, degene naast die persoon zien echt wel een groot verschil. Iemand komt niet meer van de bank af. Of iemand is lusteloos bijvoorbeeld. Of het doet zo'n uitspraak als wat we net zeiden. Wat ook kan is, en dan moet je ook echt wel zorgen maken, is dat mensen vluchten in welke vorm dan ook in verslavend gedrag. Zitten de hele dag voor de tv en kunnen niet meer zonder. Of een drankverslaving of wat dan ook. Dat heb je natuurlijk in vele vormen. Dat is echt wel om je zorgen te maken. Okay. Of mensen gaan heel veel ruzie zoeken bijvoorbeeld. Dat kan ook. Ze gaan zich juist focussen op het slechte zeg maar, in het leven. En op alles wat niet goed is. Komt dan heel veel nadruk op te liggen. Maar wat adviseer je dan? Kijk, als die zo'n situatie is, adviseer je dan naar de huisarts te gaan? Of wat adviseer je dan? Ja, als hulp, hè? Ja, als je echt het gevoel hebt van, nou, we komen hier zo niet meer uit, dan zou ik altijd contact opnemen met de huisarts. En die kan goed beoordelen welke hulp en hulpverlener er eventueel bij diegene past. Want zeker als er sprake is van mensen met dementie, dan heb je wel een gespecialiseerde hulpverlener voor nodig. Is het dan ook dat jij zelf ook wel eens contact opnemen met de huisarts? Ja. In deze? Of met de psychiater of iets dergelijks? Zeker. Ja? Ik heb ook contacten met huisartsen. En dat is met name als ik twijfel of graag wil dat de huisarts even meekijkt of er niet ook bijvoorbeeld toch fysieke oorzaken kunnen zijn of toch ook nog andere dingen. Een hulpverlener is mijn overtuiging is in ieder geval een hulpverlener zou eigenlijk nooit moeten denken dat hij de wijsheid in pacht heeft, maar altijd nieuwsgierig moeten zijn naar de ander. Ja. Plus dat een huisarts, als het goed is, ook de geschiedenis van de persoon beter kent en dan beter op kan inhaken. Ja. Is het dan ook dat jij eerst toestemming moet vragen, nu allemaal in het kader van persoonsveiligheid, zeg maar? Ja, dat gebeurt ook sowieso vooraf al, maar ook elke keer als ik dat doe, dan overleg ik dat uiteraard eerst met de cliënt. Ja. Wij vliegen door de tijd heen. Ik heb nog allerlei vragen, maar ik heb nog even één dingetje wat ik wil laten zien, want wat ook heel vaak bij mensen met dementie van belang is, dat je kunt praten over waar ze vroeger de zin in hebben gevonden. Hè? Ja. Nou, en ik heb voor mijn moeder bijvoorbeeld vroeger, mijn moeder is overleden met dementie, hebben wij toen ook een levensboek gemaakt, waarin al haar dierbaren verzameld zijn, waar ben ik geboren, noem maar op. En ja, is misschien even een tip om aan te geven dat mensen dat zouden kunnen doen voor hun dierbaren.
Maar dan moeten wij helaas al een heel stukje naar ons volgende stukje gaan kijken. Want we hebben namelijk nog iemand die ook vaste gast is in ons café. En zij komt altijd, Lea is dat, komt altijd met haar man, die dementie heeft, samen naar het Alzheimercafé. En ook zij geeft even haar kijk op wat zij zingeving vindt. Geven aan haar leven. Nou, we gaan even kijken. Lea, in deze coronatijd, hallo, ontmoeten wij elkaar. Hè? Hoe geef jij nou jouw dagen invulling? Ja, die keuze is niet zo groot. Het is 's morgens, het voornaamste is structuur aanhouden. Normale, dezelfde tijd opstaan en dan is het hier ontbijten. Eventueel meteen gaan lopen, ofwel eerst wassen en scheren. En dan is het de dag al bijna om. Dan volgt er na de middag een rustpauze. En dan zijn er af en toe wat bezigheden. Als ik in de tuin aan het werken ben, dan doen we samen opruimen en al dergelijke dingen. En dan 's avonds is er rust in de tent. Dan zitten we gezellig samen en dat zijn de mooiste uren van de dag. Waar haal je normaal, hè? Niet in de coronatijd, maar als we denken aan de andere gewone tijd, waar haal jij dan de kracht en energie uit om door te gaan in het leven? Om er samen nog zo lang als mogelijk is een leuke tijd van te maken. Door middel van bewegen. Heel veel lieve vrienden, familie. Af en toe naar Sint-Jozef, naar de Smarkt, want door de situatie lukt dat niet meer zo vaak als vroeger. En ja, heel veel dingen. Ik kan ervan uitgaan dat het nu nog kan. En dat willen we zo lang mogelijk proberen te houden. Prachtig filmpje van Lea. Mooi. Ja, Lea geeft eigenlijk heel mooi weer hoe bij zingeving ook symbolen en rituelen heel belangrijk kunnen zijn. Een symbool bijvoorbeeld geeft uitdrukking aan iets wat je moeilijk kan verwoorden. We hebben allemaal symbolen zoals een kerstboom met kerstmis die dan staat voor vrede en samen zijn en liefde. Of de Nederlandse vlag die staat voor je thuisbasis bijvoorbeeld. Maar mensen kunnen ook hele persoonlijke symbolen hebben, zoals een foto of een bloem of een vlinder. En die geeft dan voor diegene uitdrukking aan een gevoel. En dat kan heel veel met zingeving te maken hebben. Ja, dat herken ik ook wel van mijn vader. Die tijdens het proces van mijn moeder van dementie had hij een afbeelding van Maria met het kindje Jezus. Hè? De moeder van eeuwigdurende bijstand, zeggen wij daartegen. En die hing boven zijn bed. En hij zei, iedere avond keek ik daarnaar en daar kreeg ik mijn kracht vandaan. Ja. En anders had ik het niet gered. Ja. En dan denk ik, prachtig. Ja, heel mooi voorbeeld. Heel mooi voorbeeld, hè? Ja. Wat ik ook heel mooi vond aan dat filmpje was dat Lea heel duidelijk aangaf de structuur. Ja. Dat structuur haar, maar ook haar man, de zingeving geeft. Ja. Hè? Van, je weet waar je af en aan bent. En ja, ik kom haar dus ook, en hun dus regelmatig tegen me wandelen. Ja, dus dat is heel bijzonder, vind ik dat. Ja. Dan heb je het meer over de kant van rituelen. Ja. De herhalende handelingen, zeg maar, om het zo maar te zeggen. En dat kan ook heel veel structuur en houvast bieden. Want juist bij deze mensen heb je dat heel hard nodig. Hè? De structuur geeft de houvast aan de dag. En het ritme van de dag. Hè? Ja. En vooral omdat ze dat zelf niet als zodanig weg kunnen zetten, is het heel fijn, in dit geval bijvoorbeeld bij Lea, dat zij dat zo hanteert. Ja, met haar man. Ja, prachtig. Ja, heel mooi. Ja. Nou, Nicole, het was een heel verhaal wat je hebt verteld, maar het was heel fijn om jou hier te hebben als gast. Te zijn. Ik hoop dat jij het ook een beetje je verhaal hebt kunnen vertellen wat je wilde vertellen over het onderwerp, het thema. Wij willen je in ieder geval namens ons allemaal heel hartelijk danken. En dat doen we met een bloemetje. Die gaat heel even pakken. Ja. En dan heb ik zo meteen nog even een heel kort gedichtje, wat heel mooi, denk ik, aansluit bij het verhaal van alle twee de mensen die we even in beeld hebben gezien. Ja. Nou, elke dag is een mooie dag. Als ik je kan zien, als ik je kan omarmen en je lieve glimlach van herkenning zie.
Elke dag is een mooie dag, zolang jij er bent, zolang ik in jouw leven nog een plaatsje heb. Dat maakt mijn dagen de moeite waard om door te gaan. Prachtig. Is er nou zingeving of niet? Dat is zingeving. Het raakt me dan ook wel. Ja. Ja. Prachtig. Nou, nogmaals bedankt. Ja. Nicole, een bloemetje voor jou. Ja, we mogen geen schenken, Nee, dus we, dus doen we geven het even op maar afstand. ik geef het Ja. wel aan jou, namens Hartstikke leuk. het Alzheimer Café. En ook, ja, wij zijn nou met z'n tweeën hier, maar ja, namens het hele team van de vrijwilligers willen we jou bedanken. Maar ook namens de gasten die nu dus in de thuissituatie naar ons zitten te kijken. Ja? Hartstikke fijn. Jij ook. Dankjewel. Ja, en dat is dus de aflevering van 8 juni, hè, deze maandag, dat wij dit Alzheimer Café over Nicole Wijn hebben met betrekking tot zingeving. Maar we hebben ook voor jullie wat. En dat zal plaatsvinden 13 juli, ook wederom op een maandag. En dan hebben we een zomercafé. Wat heel leuk. Ja, met verrassende groetjes Ja, hè, heel van gezellig. allerlei kanten. Dus je moet zeker kijken, Nicole. Ja. Het is een en al gezelligheid, want ja, het is vakantietijd. Ja. Ondanks de coronatijd, het gaat al wel wat iets makkelijker, vind ik. Hè? We hebben al iets meer schwung erin gekregen. Ja, ik denk dat we gewoon kunnen afsluiten als zodanig. We hopen alle mensen weer te zien. Ja. Op de 13e juli in een mooi zomers café. Met zomerse klanken, zomerse mensen en een zomerse sfeer. Ja, en we willen natuurlijk Pele Maas TV wederom bedanken voor deze uitzending. Oké, tot kijk. Dag. Dag!